Welkom terug en leuk dat je weer kijkt. Review 152 alweer. Ik wou zeggen, de paashaas staat alweer voor de deur. En je zag het al in de intro. En ik zag hem al bij de Albert Heijn staan, in dit geval. En toen had ik zoiets van, weet je wat? Laten we die gewoon alvast reviewen. Ik weet het, het is nog geen Pasen. Maar dat maakt niet uit. Het is gewoon een lekker biertje. Ik heb hem elk jaar. En ik wil hem eigenlijk ook gewoon elk jaar reviewen. Dan hoop ik ook dat hij echt net zo lekker is als die voorgaande jaren. Dus het is voor mij alweer een tijd geleden. Van Brouwerij het Ei, de paasei. Hell yeah. En ook de paasei met lang ei natuurlijk, hè. Natuurlijk niet met kort ei. Zoals je het etiket herkenbaar. Brouwerij het Ei heeft altijd hetzelfde etiket. Altijd een beetje dat, hoe noem je dat ook alweer? Een beetje een wiebertje-achtig. Is dat een wiebertje? Volgens mij wel, hè? En elke keer natuurlijk andere kleurtjes en dat soort dingen. Maar altijd traditioneel Brouwerij het Ei. En dan hieronder ergens de benaming van het biertje. En hierbij ook de Amsterdamse ei. Ja, je ziet de Amsterdamse vlag staat erop. Zoals je eigenlijk al weet, Brouwerij het Ei komt uit Amsterdam. En nogmaals, dit bier gooien ze elk jaar weer op de markt. Oftewel de paasei. Het is een ongefilterd voorjaarsbier. Zacht, kruidig en fris. Bijzonder bier van hoge gisting staat erop. 7% alcohol. Zoals je kan zien, ik heb hem lekker koud gezet. Ik vind dat met dit soort bier altijd wel lekker. Er zat ook nog een stukje tekst achterop. Ons vroegere voorjaarsbier waarmee we elk jaar de lente inluiden. Paasei is een licht amberkleurig bier met een zachte, kruidige smaak en met een frisse afdronk. Een ei dat graag gevonden wordt. Ja, yeah. Mooi man. Echt prachtig. En eigenlijk, het is een soort IPA dan, lijkt mij, toch? Weet ik niet. Ja, het is een soort IPA-achtig, weet ik wat. Goed, bijpassend glas, Brouwerij het Ei. Ik ga hem openmaken en kijken wat hij dit jaar doet. Brouwerij het Ei, paasei 2018. Fijne Pasen. Oh nee, nog niet. Toch niet, hè? Bijna Pasen. Oh, dat gaat niet allemaal. Kijk, de Punisher openen laat mij ook nooit in de steek. Nooit. Ik ga hem gewoon inschenken, kijken wat hij doet. Here we go. Ja, wat ik al zei, hè, traditioneel, elk jaar weer. Elke keer als ik de paasei zie, dan heb ik ook zoiets van, mensen, de lente komt eraan. Ja, en dat is altijd een goed gevoel, want ik ben een beetje klaar met die winter. Het wordt gewoon tijd dat we weer vitamine D binnenkrijgen door de zon. Dat gaat hopelijk zo snel mogelijk gebeuren. Paasei, nu, paasei. Allereerst kleur, inderdaad, een beetje amberachtig. Licht roebel, want het is ongefilterd, staat er ook op. Mooie witte schuimkraag, kleine belletjes. Ja, wat kan ik er nog meer over zeggen? Ik ben benieuwd, ik ga hem gewoon ruiken. Here we go. Ja, ruikt goed, fris inderdaad. Inderdaad ook wel kruidig. Ik moet altijd wel een beetje denken aan IPA-achtig, Brouwerij het Ei, paasei. Ja, het is een beetje een soort lentebok, IPA-achtig. Ja, zo zie ik dit bier altijd. Gewoon een voorjaarsbier. Nou, dat zegt ze zelf ook, hè. Voorjaarsbier. Ja, ruikt prima. Niks op aan te merken. Een beetje citra ook. Vooral kruidig, fris. Ik ga hem gewoon proeven. Kijken of het wat is. Ja, ik hou van rijmen, vind ik leuk. Cheers. Heerlijk. Lekker biertje. Ja, echt. Brouwerij het Ei is natuurlijk samengegaan. Voor zover je het nog niet wist. Werken ze samen met Duvel, Morgat. Morgat is eigenlijk de hoofdtak. De andere heb je Duvel. En volgens mij valt Brouwerij het Ei daar nu ook onder. Ik kan me nog herinneren, een paar jaar geleden ben ik met een maat van mij. Die woont in Amsterdam. Zijn we een paar keer bij Brouwerij het Ei geweest, bij die mooie molen en daaronder kan je lekker wat drinken. En toen was het nog niet zo heel bekend.
En eigenlijk heeft hij mij daardoor eigenlijk een beetje ja, brouwerij het ei ja, laten drinken. Laat ik het zo zeggen. Toen was het ook nog niet te koop in de supermarkten. Ja, dat was heerlijk. Lekker op het terrasje in het voorjaar zat ik ook aan zo'n paasei. Echt top. Ja, heerlijk biertje. Echt waar. Kruidig, inderdaad. Klopt. Zeer fris. En ja, ook gewoon vol van smaak. 7%. Elk jaar weer een genot. Overigens zijn de overige bieren van Brouwerij het IJ, zoals de Natte, de Zatte, de Columbus. De Struis heb je volgens mij ook. Ja, je hebt er echt best wel veel. En ik moet zeggen, het zijn altijd vallen echt in de smaak. Eén nadeel vind ik wel. Om nog even terug te komen op dat ik daar wel eens een biertje dronk. De prijzen zijn enorm gestegen bij de brouwerij zelf. Ja, dat vind ik dan wel altijd een beetje jammer. Ik denk van ja, weet je, ze worden bekend in één keer en dan wordt het vaak wat duurder. Bedoel ik niet lullig naar Brouwerij het IJ, echt niet. Maar dat vond ik in ieder geval wel jammer. Maar goed, ze doen goede zaken. Lekkere bieren. Echt een goede Amsterdamse brouwerij. Als ik hem een cijfer moet geven, ik geef hem een 7,5. Gewoon elk jaar weer. Super lekker. Fris, vol, fruitig. Ja, en vooral kruidig ook. Heerlijk biertje. Echt waar. Vooral koud. Meestal zeggen kamertemperatuur. Dat kan bij deze ook hoor. Maar bij deze, ik vind hem koud gewoon. Top. Het liefst zit ik nu ook gewoon in de zon. In de tuin. Kan nog niet. Helaas. Ik ga hem dus binnen lekker opdrinken. Uiteraard bedankt voor het kijken. En alvast een fijne Pasen. Nou, ik zie jullie nog wel eerder. Dat komt maar goed. Voor Pasen ben ik weer terug. Ja, nogmaals. Cheers. En tot de volgende keer. Proost.